Ja, hoe moet ik dit nou netjes uitleggen? Het is voor ons allemaal gewoon, we zijn geschokt, laten we zo stellen. We zijn door het gegeven wat er nu in een heel sneltreinvaart gebeurt op Vlieland. En daar zijn we allemaal als burgers allemaal door verrast. Nevens Rietslid en ondernemer Erik Houter komt de affaire en het daaropvolgende vertrek van burgemeester Haan op een heel ongelegen moment. Want Vlieland wrakselt met een tal wichtige dossiers. Dat betreft de nieuwe school. Op Vlieland hebben we ook de zaak met de rederij Doekse. En dat dossier kent de burgemeester op dit moment denk ik als beste. Het opstappen van de burgemeester is landelijk nijs. En vanzelfs het praat van de dij op het eiland. De meeste Vlielanders nemen het vertrek van Jorik Haan onontkombaar. Die man is zijn geloofwaardigheid is totaal weg en het is de zoveelste affaire al met die man. Dus opstappen, pek en veren, wegwezen. Ik vind het voor hem persoonlijk een vervelende zaak. Maar ja, hij had iets eerder of beter na moeten denken. Als je dan burgemeester bent van zo'n kleine gemeente, dan kun je zoiets niet permitteren, want dan dat blijft hangen. Het is geen reclame. Hè? Het is niet zo, je wordt ook wel mee geconfronteerd door de toeristen. Die zeggen wat raar en het is net Wild West bij jullie en wat gebeurt er allemaal. En, ja, het zal aan de wal ook wel gebeuren denk ik, maar het is geen publiciteit, het is geen reclame voor het eiland. Nee, absoluut niet. En als het dan een keer misgaat, dan moet je weggaan, want anders heb je hier geen leven meer.